Vanaf 14 maart mag je weer naar de stembus. Maar ja, waar moet je op gaan stemmen? Welke partij heeft een visie waarvan je denkt, ja, die sluit wel aan bij die van mij? Nou, dat hebben ze allemaal op het witte doek mogen schilderen of tekenen. En Jan-Willem, jij hebt daar eigenlijk op toegezien. Hoe hebben ze het eigenlijk gedaan vandaag? Nou, ik vind het heel erg verrassend dat ze in zo'n korte periode zoveel creaties kunnen maken. En dat er elke keer wat anders uitkomt. Dus je bent al met al tevreden? Ik ben tevreden. Dit was het eindresultaat van Middelburg. Mijn naam is Bas van der Reest en ik ben lijsttrekker voor D66 Middelburg. Ik ben links en met twee rechterhanden heb ik dit voor elkaar geknutseld. Het is nog best wel meegevallen volgens mij. De reden dat ik dit op papier heb gezet, op dit mooie canvas, is dat wij een stelling voorgeschoteld kregen dat Middelburg ofwel groen kon blijven, ofwel kon groeien. En voor D66 is dat geen tegenstelling. Wij gaan groen de toekomst in, we gaan weer meer woningen bouwen en we zorgen dat die in een groene omgeving komt en een groene toekomst in. Ik ben Eduard Smit, lijsttrekker van de lokale partij Middelburg. Hier zie je een vormenbox zoals peuters gebruiken. Daar komen blokjes van landelijke politieke partijen aan. Dat zijn bevelen voor de vertegenwoordigers op lokaal vlak. Wij zijn van de lokale partij en hebben niet met dat soort bevelen te maken. Wij werken samen met de inwoners, komen daarmee tot een standpunt. Algemeen is wel ons sociale domein, daar hebben we het hart links van het midden. Aan de andere kant, wij zijn streng op het uitgeven van geld en wij zijn heel goed voor het milieu. Ik ben Hilde Onderdijk, ik ben van 50PLUS. Wat we willen hier bij het Veersemeer is een betere infrastructuur voor jong en oud, omdat het steeds drukker daar gaat worden. We willen daar heel graag recreëren en het moet kunnen. 50PLUS die gaat ervoor, voor het ontspannen van mensen daar zo rond het Veersemeer. Mijn naam is Priscilla Vrolijk van der Veen en ik ben van de ChristenUnie. We zien hier de stad in bloei. Het zorgen voor elkaar. We zien het zorg voor de schepping. Het groen en de natuur. We zien de duurzaamheid, circulaire bouwen en de toegankelijkheid van de gemeente. Met name ook voor de mensen die minder zelfredzaam zijn. En daarbij gebruiken we ons gezonde verstand. Want dat hebben we niet voor niks gekregen. Ik ben Jan Zwemer van de Socialistische Partij in Middelburg. Deze weegschaal staat voor het politiek-bestuurlijke klimaat in Middelburg. De eerste is uit evenwicht, onbalans. De tweede is in evenwicht. De eerste is uit evenwicht omdat er heel veel nadruk lag op euro's en op economie en veel te weinig op sociale zaken, het sociale. En de tweede, daar is aandacht voor het sociale. En dat is ook de toekomst. Daar werkt de SP aan mee. Wonen, sociaal klimaat en sociale zorg. Ik ben Jeroen Lauwers, lijsttrekker van GroenLinks Partij van de Arbeid. GroenLinks Partij van de Arbeid staat voor een sociaal duurzaam Middelburg. Bij ons staat de mens centraal in Middelburg. Niet het geld, zoals de afgelopen 4 jaar. Wij vinden het belangrijk dat er weer geld komt om te investeren in woningen voor iedereen. Betaalbare woningen, in duurzaamheid. Zodat er in Middelburg ook geld is voor de energietransitie. We vinden cultuur heel belangrijk. Die hebben de laatste jaren grote problemen gehad. En de zorg die moet voor iedereen betaalbaar blijven. Daar kiezen we in Middelburg voor. Stem op de Partij van de Arbeid GroenLinks. Mijn naam is Johan Alberts en ik ben lijsttrekker voor het CDA Middelburg. Het CDA Middelburg is trots op Middelburg. We vinden het een geweldige stad en we willen die alleen maar mooier en beter maken. We willen meer bouwen voor senioren. We willen meer bouwen voor jongeren. We vinden ook dat jongeren gezond op gewicht moeten zijn. We promoten sport. We zorgen dat iedereen erbij hoort. Daar waar nodig is, helpen we ouderen op het gebied van het digitale pad. Thuiszorg is belangrijk. We maken er een mooie, groene stad van. Dankjewel. Samen kom je verder. Mijn naam is Linda van Giezen en ik ben hier voor het Forum voor Democratie. Het FVD wil Middelburg weer mooier, groener, rijker, veiliger en vrijmaken. Dat gaan we doen door te stoppen met lullige architectuur, door te kappen met kappen, door te stoppen met zinloze en peperdure projecten zoals het afvalscheidingsbeleid en het klimaatbeleid. Wij willen daarnaast de automobilist weer vrij baan geven, de fietser terug op het fietspad, zodat zij geen menselijke snelheidsrempels meer zijn. En wij willen onze tradities terug, zonder coronamaatregelen, zonder QR-pas, mosselfeesten, vuurwerk, Sinterklaas met Zwarte Piet. Alles voor een fijn Middelburg. Ik ben Jonathan Schroevers, kandidaat voor de SGP in Middelburg.
Al 83 jaar streven wij in Middelburg naar een gezonde basis. Dat kunt u zien aan de appel. Dat betekent voor ons dat we streven naar rust voor iedereen op de collectieve rustdag, de zondag. Daarnaast is een gezonde basis ook het bieden van veilige verkeersoplossingen, zeker in de kern van Arnhem-Muiden. En over veiligheid gesproken. Wij willen meer geld voor onderhoud van de slecht onderhouden kaders. Bij een gezonde basis hoort ook de plicht om te zorgen voor de zwakken en kwetsbaren. Daarnaast willen wij ook zorg dragen voor de schepping in onze gemeente. Dat is waar wij voor staan. Ik ben Wilfried Boman en ik sta op plek 1 voor de VVD in Middelburg. Ik sta voor een Middelburg wat klaar is voor de toekomst, waar we voldoende woningen hebben en waar onze wijken en dorpen duurzaam zijn en ook leefbaar blijven. Ik sta ook voor een Middelburg wat veilig is, waar u veilig over straat kunt. Een Middelburg waar de zorg goed op orde is en waar we werken aan preventie. Dat moeten we samen doen. En ik sta ook voor een Middelburg waar kunst en cultuur een belangrijke plek hebben. Dat is het Middelburg waar ik me voor wil inzetten. Kies VVD. Dat was het voor wat betreft Middelburg. Op onze website omroepzeeland.nl kun je alles nog een keer rustig bekijken. Vooral heel veel succes gewenst natuurlijk met kiezen.